Nou, er heeft hier een ongeval plaatsgevonden waarbij 5 voertuigen betrokken zijn geweest. Vermoedelijk heeft een personenauto de achterzijde van een vrachtauto geraakt, is daarna gaan scharen. En vervolgens zijn er aan de achterkant van die auto nog 4 voertuigen bij het ongeval betrokken geraakt. In totaal zijn er 9 mensen door de ambulance vervoerd. 2 inzittenden van voertuigen zijn ernstig gewond geraakt. En de 7 andere personen zijn licht gewond geraakt.